Is dat de eerste bel? Dat is de eerste bel. Die is van 1900. Die dag heeft van 1906. Maar zo lang heb je ze nog niet. Nee. Hoe zit je er aangekomen? Wie? Aan die Ja, die aan bel? de eerste bel. We kwamen in een zakenzitter en die gingen stoppen ermee en dan hing die bel. En ja, zo kun je het dan hè, van neem ze niet maar met. Ik zeg, ik heb zo een schroevendraaier, halen ze direct van de moer af. Dan hebben ze niet metgenomen. En zodoende, en dat is allemaal Gert van Rommelmaarten en van Lu die dat ooit eens hebben metgebracht. Die noemen vanochtend de bellen mij. Nee, die ooit eens van Oostenrijk hebben metgebracht. Ja, ja. En dan belandt hij eerst in de huiskamer en dan in de gang en dan op een zolder in de kelder. Ja, ik heb er nog één in de kelder liggen of op een zolder liggen. Ja, ik zeg breng maar met aan. Maar is dat nou ook zo dat hier regelmatig iemand tegenaan? Nee. Als een rondje gehad Nee. nog. Ja, echt. Dan word je, dan ziet je dan niet blij mee. Nee, dat weet het Leo graag. God. Dat weet het Leo. Kun je het nog goed maken? Ja, voor deze keer vergeef ik het dicht. We zien al 10 keer hier voorbij gereden en vandaag koesten we eigenlijk de nieuwsgierigheid ook niet langer bedwingen. Wat bleef? En de honger. En de honger. Maar één ding moet je me goed leggen. Als hij van boete naar binnen loopt, dan heeft ze eigenlijk, en ik vind dit doorkiekje ook zo leuk. Dit doet me graag in de wintersport denken. Ja, dat is eigenlijk ook de bedoeling. Dat we die sfeer een beetje creëren. Ja, maar dat is zo goed gelukt. Hè? En die stukjes en die tuffeltjes Ja. en hier die ruimte daarachter met de moorschilderingen. Ja. Maar om dat verhaal dan even rond te maken richting een vraag. Waarom heet het Lombok? Ja, daar kent ik eigenlijk nemens antwoord op geven. Hier lag vroeger een caféke en dat kan ik misschien voor de jaren 50. En daar hadden we al een leegbak boven de vet hangen, Café Lombok. En voor de rest weet ik er niks van. De lui zag de vroeger ook niet, we gaan naar Nattenhoven. We gaan naar Lombok. Wie of wat, dat... Maar dat was dus niet op deze plek. Nee, dat Nattenhoven, hè. Nee, maar je bedoelt dat vooral met de leekbak, met Lombok. Nee, dat was niet op deze plek. Dat was een 100 meter, 200 meter verderop. Maar die café is dus niet meer. die is niet meer. Ik denk dat ik wel weet ongeveer welk. Want dat pand staat er nog wel, hè? Dat pand staat Ja, ik denk dat ik weet welk pand dat dat je was. bedoelt. Vroeger zeiden ze dat de Hengstenbar dingen. Dat was bij Oosterbos. Pardon? De Hengstenbar. Ja, zo noemden ze dat. Die. Komen er veel vrijgezelle mannen of zo? Of, Ook dat, ja. Ook dat. De Hengstenpark. Oké. Hoe lang heb je dit café nou? Vanaf 96. En desondanks, was het toen nog een café? Dat was dat café, daar is die moerschildering daar. Ik dacht dat bovenop die show hebben ze het gekrabbeld daar, de schilder. Ik dacht het van 1900, ik kan het niet lezen van die jongen. 79? Nee, van in de jaren 30, 20, 30. 39, misschien. Ja. Maar even. Zo zag het vroeger. Wie hoorde toen G het overnomen, het café? Wie hoorde toen in 96? Café Lombok. En je hebt de naam gewoon zo gelaten? Ja, we hebben dat gewoon gelaten. En ja, er is geen andere naam verzinnen. Maar het contrast is natuurlijk opmerkelijk, hè? Dat snap je. Ja. Een Tiroler stoer die Lombok heeft. Ja, ik zeg altijd tegen de mensen van, ja, we komen wel eens in Oostenrijk en dan zeggen die mensen daar van, daarboven in de berg, daar lopen een bepaalde bok rond en dan zeggen ze een Lombok tegen. Kijk, en dan laat ze dan maar met lopen. Wie komen hier nou toevallig binnen? Loop je er altijd zo bij? Ja.
in zekere zin dat er altijd wel een Oostenrijks tintje aan zit, ja. Wanneer is die liefde ontstaan voor Ja, Oostenrijk? daar geeft ze eens een keer heen en dat bevilt zich toch goed, hè. We zijn er meer dan 20 keer op dezelfde plaats geweest. Omdat die mensen hier op het dorp, die gingen allemaal naar Soler, een plaatsje in Oostenrijk. En ja, daar geeft ze de Orenseer. En het jaar daarop geeft ze de Orenseer en Orenseer. En dan neemt ze ook wel eens dingen met. Zoals door dat ding daar. Dat lampje. En daar de kleine klokkentoren daar. Die hebben we ook metgenomen van Oostenrijk. Hier. Dat is ook typisch voor door, hè? Ja. Ja, en zodoende. En dan ga je het spulletjes verzamelen en voordat ze het weet, ja, dat gooit je tegen een beetje boven de kop aan. Qua pullen en geweekjes en ja, van alles zeg maar. Maar je kunt ze ook zo een Oktoberfest organiseren. Dat hebben we altijd in oktober, ja. Altijd. Serieus? Ja. En daar stonden ze hier met de dierendos en Allemaal met een dendel en lederhozen en noem maar op aan. En dan ging je zelf ook? En weer zelf ook uiteraard. Ja, dat moesten we meedoen. Hè. Ja, en zit er hier dan ook een met... En orkest zit voor dan in meestal die zitten. Eigenlijk op de Oostenrijkse tour. Hè. Geweldig. Ook de muziek wat hier gedraaid wordt, dat is allemaal Duitsstalig en Oostenrijkstalig. Van de Schützenjäger tot de Haderlump, noem maar op. Hè. Kastelroeter Spatsen. Ook die. Ja, Die komen meer uit Zuid-Tirol. Hè. klopt. Kastelroet, Kastelrotto, hè? Ja, dat is Ja. Zuid-Tirol, hè? Ja. Hey, wie heeft dit instrument? Dat is een kleine harp is dat. Ze zeggen me meestal een citer, maar het is eigenlijk geen citer. Want hier maken ze die mooie, leuke... Ja, maar dit is eigenlijk geen citer. Ja, ik ben al in de fout gegaan met de bel. Hier heb je natuurlijk ook liever niet dat ze hier aankomen. Nou, dat is... Zit er nog muziek in? ja, dat is gans ontstumpt daar. Dat moet eerst eens goed gestumpt worden. Prachtig instrument. Maar het is wel een plekje om trots op te zien, toch? Of niet? Ja, daar zijn we ook trots op, hè. Daar zijn we ook trots op. Nou, zoveel jaren, hè. Wie ziet je de coronatijd doorgekomen? Ja, heel moeilijk, hè. Heel moeilijk, hè. Als je dan pakt dat we op 2 jaar, zeg maar, over een jaar toe zijn geweest, alles bijeen. En dan kan ze nog niet over die uren wat ze verloren hebben, tot 4 uur, tot 6 uur, tot 8 uur maar open. Ja, dat is zwaar, hè. Dat is zwaar. Maar daar zitten we weer niet alleen met dat, dat is overal, hè. Je ziet er nog. Ja, gelukkig wel. Ja, even afkloppen, hè. Even afkloppen. Want het schiet eindelijk de goede kant op te gaan. Ja, we moeten afwachten vanavond dan, hè. Wat de heer Kuipers gaat vertellen. Hè. Ja. We mogen dan, als het goed is, tot 1 uur open. En vanaf volgende week wordt alles losgelaten, hè. Ja. Op hoop van zegen. Ja, op hoop van zeggen, ja. Ik hoop dat het open blijft. Maar ja, met de carnaval, ja, dat is ook weer zo gaat lala, hè. Hopen dat we er allemaal goed doorheen komen. En dan hopen we dat vanaf volgende maand weer een beetje beter werk kunnen. Want de winter, dat duurt toch immer lang, hè. Ja, het is bij wijze van uitzondering schijnt de zon eens een keer Ja, vandaag. vandaag, hè. Maar morgen is het toch weer afgelopen, hè. Morgen en de rest van de week, hè. Maar En op het moment dat we hier nou stonden we aan de vooravond van de vastelovend, is dat verhoogd normaal gesproken ook? De carnaval stuit hier bij Jaarleg een beetje. Ja? Ja. Kijk, en dat gaat in die kleine dorpjes, gaat dat overal de route. De mensen die trekken ofwel naar Maastricht, gaan naar de grote plaatsen. En dan op wintersport. Hè. En carnaval vieren moesten geleerd krijgen, hè, van kleins af aan. Hè. Dat ik de man met de pap meesleuren.
Dat deed je in elk geval wel. Deels wat dat was, Ja? ja, bij ons toest. Ik kom zelf uit Grevenbeek. En ja, daar leeft het carnaval wel nog. Maar ja, daar zijn er nog maar 2 cafés. Waar één nu in maart weer opengaat. Dus daar was het ook, in mijn jonge tijd lagen er 18 cafés. Dus, maar hopen dan weer dat we terraswerk kunnen gaan doen. hè. Ja. Want wat dat betreft, hè, met het pontje is dat Ja, denk ik wel... dat is, we liggen niet op dat gebied, liggen we hier zo'n zeker.